Sunday, Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. The weekend comes, my cycle hums, ready to race to you. These days are all these days are all share them with me. These days are all these days are all share them with me. Welkom bij de eerste aflevering van Brunch en Babbels, uitgezonden vanuit Red Palm Village. Het is een nieuw programma, het worden 13 afleveringen en het gaat altijd over 4 kookitems, gepresenteerd door Koyan Hogerijden. Je gaat nog veel van hem zien en zelf doe ik het babbelgedeelte. We hebben altijd 4 kookitems en 4 babbelitems. En het is altijd een item over bijzondere mensen. Nou, er zit er eentje naast mij aan tafel, die gaan we zo ontmoeten. Dan hebben wij een item altijd over flora en fauna. Dat is Johan de Blerk, die werkelijk alles weet van flora en fauna op het eiland. We hebben ook een vrouw nog die alles weet over kruiden. Jan Krol is vandaag te gast, die was gelukkig hier op het eiland, die was op vakantie. Maar hij is wel de oprichter van Dierenlot en die ga ik graag even ontmoeten. En op het eind hebben wij nog onze eigen Edison de Reina, onze gezaghebber, die iets weet te vertellen over de aankomende verkiezingen. Dit is het pakketje voor vandaag, maar we gaan dan gauw beginnen met Petulia Lot. En zij is niet alleen gekomen, zij is met de echte babbelaar denk van deze wereld, jouw papegaai. Ja. Ik wil eerst even iets meer weten van die papegaai. Nou, de naam Hoe heet is die? Holly. Olly, oké. Eigenlijk Holly Berry. Ze is Ja. 21 jaar 21. en ze komt uit Florida. En hoe oud kunnen ze worden, papegaaien? Tussen de 60 en de 80. Tussen de 60 en de 80. Ja. Het is een hele verantwoordelijkheid om zo'n papegaai te hebben dan. Ja. Hoe oud moet je gaan worden zelf? Over de 100? Nou ja, wie weet. Het zou moeten dan, hè? Nou, hij kent door naar mijn zoon, dus dat Oh, scheelt. hij kan door naar je zoon, dat Ja. klopt. Hey, en wat ik dan zo spannend vind, want ja, ik ben ook eens bij Echo geweest, daar hebben ze ook zo'n papegaai. Die komt dan geloof ik van Captain Don vandaan. Die heeft nooit in de vrijheid geleefd, dus die moet inderdaad verzorgd worden. Dat geldt voor deze papegaai denk ik ook. Ja. Dus ze krijgt gewoon vers fruit, speciaal voer Oké. en soms een koekje en een cracker. Oké. Geen zout, geen suiker. Hey, en is nou zo'n papegaai, dat vroeg me dan af, want je leest wel eens verhalen bij de douane, dat mensen papegaaien stropen, ze hier naartoe, heel in buizen hier naartoe vervoeren, Ja. heel strafbaar. Hoe zit het met deze papegaai? Nou, dit is een gekweekte. Oké. En normaal gesproken als je in dit geval een vogel meeneemt uit het buitenland hierheen vandaan, moet je dus, hij moet geringd zijn, hij moet gechipt zijn Oké. En een ziektesverklaring. Oké. Deze is niet geringd, Oké. heb wel een chip. Oké. Ik heb een grijze roodstaart gehad, helaas is die opgegeten door een hond hier op het eiland. Oh. Maar die was wel geringd, gechipt en Ja. hij krijgt een code. En als ze die dingen dus niet hebben, worden ze ook niet toegelaten. Hij heeft eigenlijk een soort dierenpaspoort, net als honden en Ja. katten hebben als ze naar het buitenland gaan. Ja. Ja, Ja. top. Ja. Hey, en praat hij ook? Ja, maar over het algemeen niet zo thuis. Nee. In donkere hoekjes. Als het Nou, rustig bijvoorbeeld, is. nou, nee, niet helemaal. Want als ik nou naar de mede ga, waar er echt heel veel mensen zijn, 50 of 100 Ja. mensen, dan is het echt van, hey, hallo. Ja? En dan, ja, dat vindt ze wel heel leuk. Van mij mag je. Is Ja. het een vrouwtje? Vrouwtje. Ja. Hey, luister, een van de andere, dit is een leuke reden om hier te zijn natuurlijk, maar een ander ding is, want ik ken je wel, heel veel mensen kennen jou denk ik ook wel, Ja. want zij was van de viswinkel daar bij de kerk, hè? Ja. Dat doe je nu niet meer, maar we zien haar nu wel daar tegenover de warehouse in die prachtige viskraam. Ja. Die laat ik nu even zien, daar heb ik een foto van gemaakt. Oh, oké. Die zag je ineens van de week, Gisteren, stond ik ja. ineens daar voor die wagen. Ja. Maar je hebt wel een hele rottijd gehad, hè? Echt die rottijd gehad, weet ik nog, dat je Nou ja, hoofdpijn had met je alles ogen. gewoon een beetje bij elkaar. Ja. Ja. Nou, waarom ik het interessant vind, er zijn natuurlijk heel veel Nederlanders die naar dit programma kijken en die eigenlijk niet weten van wat gebeurt er nou als je iets hebt wat ze hier in het ziekenhuis niet kunnen behandelen. Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, je komt op een gegeven moment bij een arts terecht en die gaat zoeken, dan word je doorgestuurd. Ja. In heel veel gevallen ga je naar Curaçao of Colombia. Ben je er ook geweest dan? Ik ben voor mijn ogen in Curaçao In geweest. Curaçao geweest, ja? En dat op een gegeven moment heeft het allemaal te lang geduurd. Ja. En voor de second opinion ben ik op een gegeven moment naar Colombia gegaan. Colombia gegaan, ja? Je hebt dus keuzes. Je kan dus, als je uitzendingen hebt, dan heb je heel vaak naar
Curaçao, Aruba, Colombia, Nederland. Helaas, naar Nederland kan je dus wel geholpen worden, maar het wordt niet vergoed. Dan wordt het niet vergoed. Dat wordt Maar niet Colombia en Aruba, Curaçao wordt wel vergoed. Curaçao wordt vergoed en Colombia wordt En het vergoed. vervoer wordt ook geregeld? Je krijgt een ticket, een hotel Oké, hotel. en de behandeling. Nou, ik moet je zeggen, ik vraag het voor de kijkers, maar zelf heb ik ooit een staaroperatie gehad. En toen, ja, die Inzo Air dingen, die vlogen allemaal niet. Nee. En toen hadden ze echt fantastisch, een heel klein vliegtuig met 2 mensen erin. Ja. Die mevrouw ook voor de oog. En dat was gewoon een private jet, werd je afgezet op Curaçao en dan werd de auto opgehaald, hotel, alles geregeld. Ja. Dat vond ik wel top eigenlijk. Ja. Ja, toch? Ja, het wordt netjes geregeld. Ja, Meer. ja, absoluut. Dat is fijn om de mensen dat het uiteindelijk, maar het is allemaal goed gekomen nu? Voor zover, ik ben aan de ene kant 95% blind, Oké. helaas. Ja. Oké. En lukt het dan wel met de haringen schoonmaken? Nou ja, dan kan ik gelukkig bijna met mijn ogen Dan dicht. kan je met je ogen dicht? Ja. Helemaal goed. Hey, gaat het goed nu met de viskraam? Ja, is heel leuk. Oké, Zonder top. meer. Ja. Hey, ik ben blij dat het weer goed met je gaat. Dat je toch ook weer door bent gegaan in het vak wat je deed al die jaren. Ja. Dus ja, jij bent voor mij iemand die positiviteit uitstraalt. Dat is misschien een oppepper voor de mensen die ook kijken, die soms ook wel eens een dip hebben. Maar je kan er overheen komen als je maar positief blijft denken. Ja. Maar toch ben ik nog niet met je klaar. Oh jee. Want ja, ik vind als mensen zo in hun leven staan, dan moet je iets terug doen. Waar zijn de jongens van Stijl? Ik stel ze even aan je voor. Dit is onze kapper Ed, wie kent hem niet. Daarnaast Petra van Bom Stijl. En daarnaast Vivienne van Vins. Fieps. Ja, stylisten ook. Beauty. Dus 3 toppers. Ja, en of je wil of niet, die gaan jou in het zonnetje zetten. Oh, nou wat een feestje. Die gaan aan je, leuk. ja, alles aan je doen met je haar, waar je ziet er prachtig uit. Maar ja, zij denken er nog meer van te maken natuurlijk. Dat zullen Ja. ze ook doen. Dus vind je dat goed? Ja, prima. Dus je gaat mee met hun. En ik zie je op het eind van de uitzending zie ik je weer terug, stralend er wel. En bedankt alvast dat je er was. Nou, oké, dankjewel. Top. Dan gaan we nu door, want nu is Cor-Jan aan de beurt. En Cor-Jan, ze zit hier om wat te eten, maar die moet natuurlijk door met zijn kookprogramma ook. Cor-Jan, nu aan jou het eerste item, jouw kookitem en succes. Ja, dankjewel Leo. Ja, welkom in de keuken van Red Palm, de gezellige keuken van Red Palm, die zelfs zo open is dat ik gasten zelfs achter het keukenblok heb. Sanne, hoe kom je zo hier terecht? Hoe heb je het geregeld? Ja, Cor-Jan. Leuk. Ik zag een oproepje voorbij komen op Facebook. En ook over het kookitem. Dus ik dacht, ik stuur wat in. Want misschien kunnen we wel wat lekkers maken om mee te nemen naar het strand. Dat is mooi. En ik heb iets leuks. Ik had vanochtend een ontbijtje voor alle gasten. Er zat toevallig tapenade in. Tapenade is een mengsel van olijven. En dan kun je lekker van tevoren maken. En hoe langer je het van tevoren maakt, hoe lekker de smaken op elkaar intrekken, zullen we zeggen. Dus het is gewoon van tevoren maken. Lekker krokant broodje. Zelf bakken. Ik heb toevallig een Red Palm broodje. Dus gebakt met bietensap en cranberries, gedroogde tomaten en roze pepertje. Dat gaan we volgende keer in de uitzending doen. Maar ik ga nu lekker even samen gaan met tapenade maken. Dus ik heb zwarte olijven heb ik gehakt. Mag je een beetje roeren. En dan gaan we een mooie tapenade maken. Het mooie van tapenade is, je kan je eigen smaak er eigenlijk een beetje aan geven. Maar meestal doen ze het van zwarte olijven, maar ik doe er ook groene olijven bij. Lekker fijn gehakt. En die groene olijven, die smaken iets anders Die dan smaken de iets zwarte, anders, hè? Die zijn rijper of minder rijp als... En ik heb een gedroogde tomaten, vind ik leuk voor de kleur. En ook een Red Palm komt weer een beetje terug. Het ziet er al vrolijk uit. Ja. En dan gaat er mosterd in. En ik heb kappertjes gehakt en knoflook. Dus lekker mengen. En een beetje voor het kruideneffect gehakte tijm. Ik had vandaag een beetje een thema over veganistisch, dus eigenlijk moet er ook anchovies in. Maar ik doe het dan zonder anchovies, want veganisten eten alles zonder vis en vlees. Hè? Maar Dat is, het is een beetje droog natuurlijk nou, dus we gaan het lekker op smaak maken met olijfolie. het ziet er ook kleurrijk uit. Ja, hè? Dus even lekker roeren, blijft een beetje papperig. En dan blijft het ook lekker op je stokbroodje zitten. Hè? Ja, want hier op Bonaire waait alles er anders af. Ja, je moet een beetje inderdaad windproof maken. Het is natuurlijk een beetje zwaar gebeurd, olijfolie en olijf. Dus een klein beetje fris maken met citroensap. Maar dit kun je dus eigenlijk de avond van tevoren al Een maken. paar dagen van tevoren, want hoe langer, hoe meer de smaak lekker op elkaar intrekken. En dat is mooi.
al een beetje mooi Ja. gemusteld. Oké. Ja, dan gaan we even proeven. Misschien moet er nog een beetje peper en zout bij. Ik had natuurlijk ansjovis, is ook zout van zijn eigen, maar het oppassen met zout. Maar peper kan altijd. En je kan het gewoon naar je eigen smaak kan je doen, hè. Dus ja, even een lepeltje. Dan gaan we even proeven. Nou, ik vind hem al best wel lekker. Ja, Toch? zeker niet nog meer zout erbij. Nee, Dit is nee, echt nee. Oké. goed. Nou, je kan het ook gewoon goed thuis proberen natuurlijk. Waar je lekker met op de bank zit. Nou, een leuk kanelletje erop. Een lepeltje en een botermesje. Nou, het feest kan heerlijk. beginnen. Picknickkleedje, broodje. Je ziet het al voor je, hè? Ja. Geweldig. Ja, Sanne, we doen straks nog even een gerechtje. Want ons tweede gerecht van de brunch is een lumpia van rijsttevel. En dat gaan we zo maken. Lekker. Dankjewel. Cor-Jan, bedankt. Dat ziet er heerlijk uit, dat Red Palm broodje, zo noem je dat, dacht ik toch. Ik zou zeggen, iedereen hier bij Red Palm, eet smakelijk, geniet ervan. Maar wij gaan ondertussen wel gewoon door met het tweede item. Nog even voor de mensen die dit broodje en wat er allemaal bij hoorde wilden zelf gaan maken. Kijk ook weer op www.brunchandbabbels.com en daar vind je het receptje van dit unieke broodje. We gaan door met het tweede item, alles over flora en fauna. Dat gaat vertellen Johan van Blerk. Welkom. Dankjewel. Johan is net al even rond gaan lopen in de tuin hier. Want de tuin is namelijk helemaal ingericht, met name ook door Echo en door Green Label. En we hebben hier ontzettend veel planten eigenlijk die inheems zijn en ook wel bijzonder zijn. En dan, ja, ze hebben mij allemaal geadviseerd door allemaal hier planten neer te zetten waar allemaal vogels op afkomen. Ja. Dus toen wij hier gingen bouwen met Red Palm, was er geen vogel te bekennen. En nu, als je rondloopt, het echt, 's Ja. morgens vroeg, je wordt wakker gemaakt door het gekwek van alle vogels. Geen papegaaien helaas, maar heel veel kleine lora's, noem maar op. Ja. Nou is hij vanochtend even voor de uitzending hier door het park heen gaan wandelen, om te kijken of hij nog iets tegenkwam waar hij iets over kan vertellen. Ja, dat is dan voor mij niet zo moeilijk, want Ja, de Wayaka is een lokale boom en er staan er hier een paar van op het terrein. En ja, dat is toch wel eigenlijk mijn favoriet. waarom? Deze boom is altijd groen, dus ook al is het maandenlang droog, Ja. deze houdt gewoon zijn groene blad. En het mooie is, Bonaire, voordat de Europeanen kwamen, was eigenlijk voor een groot gedeelte een groen eiland. En dat kwam voornamelijk door Wayaka-bomen, Oliba-bomen. Deze bomen zijn helaas op hele grote schaal gekapt, omdat het hout heel kostbaar en nuttig was. Want daar maakten ze lagers van voor schepen, katrollen, Omdat het heel molens. taai is of zo, taai hout. Het is keihard hout. Ja. En als je daar lagers van maakt, er zit ook nog een soort olie in, een soort Oké. sap, wat het smeert. En een lager van Wayaka-hout gaat langer mee dan een bronzen lager. Dus het was voor de scheepsbouw en voor alle katrollen. Als je in Amsterdam rondloopt en je ziet die katrollen hangen aan die gevels, nou, grote kans dat het van Wayaka-hout is, van pokhout noemen ze het in Nederland. Maar komt het deze alleen op Bonaire voor of meer in de tropen? Nee, hij komt uit dit gebied, uit Ja? de Caribiën en het noordelijke gedeelte van Zuid-Amerika. Dus wel uit Oké. deze regio. Oké. Je vindt hem niet in Oké. Afrika, je vindt Nee, hem niet nee, in nee. Indonesië. Nee. Dus. Maar nou heb je me ook iets verteld dat met name die gele dingen, daar zijn de geiten weer helemaal gek op. Ja, en het blad ook. De geiten. Ook, Dat ja. is de reden waarom het nu. Het is een beetje een raar verhaal met deze boom. Het is een beschermde boom, maar in de stad zie je hem nog wel heel veel. Dus Oké. een heleboel mensen die denken van, oh ja, een Wayaka, doodnormale boom. Maar in de natuur vind je bijna geen jongen, want de geiten die zijn gek Ja, op deze precies. boom. Ze Ja. eten het blad, ze eten de vruchten, ze eten alles. Maar ik heb deze ook niet geplant. Nee, deze is waarschijnlijk gewoon Ja. uitgezaaid. Ja. De vogels verspreiden het. Als er Ja, geen precies. geiten zouden zijn Ja. in de natuur, dan zou de boom overal terugkomen. Dus de geiten moeten weer weg, nee toch? Ja. Nee, ik hou zelf Eeuwige heel veel van discussie, geiten. ja. Ja, dat is een hele discussie. Ja, ja, ja. Ik vind wel dat ze meer Ja. achter het hek moeten. Ik heb zelf Ja. ook 6 Ja. geiten. Die heb ik thuis staan, maar wel achter het Daar gaas. gaan we een keer op terugkomen. Precies. Hetzelfde geldt voor de ezels. Ja, Er dat zijn is het veel, zo. veel betere plannen voor dan dat we nu doen eigenlijk. Klopt. Daar komen we later denk ik nog een keertje op. Ja. Hey, jij weet alles van die plantjes, maar jij bent ook zo fascinerend als je praat over diertjes. Want ik geloof dat jij van ieder diertje houdt. Ja? Dus ik zeg, zou ik eens een diertje noemen? En dan zeg ik termiet. Ja. Nou, termiet zijn we op het eiland allemaal doodsbang voor. En dan zegt hij, dat is een heel zinnig, heel zinnig diertje hoor. Ja, dat is hartstikke nuttig. Ja, maar waarom is Ja. nou een Kijk, termiet nuttig? dat wij niet van termieten houden, dat komt gewoon omdat ze ons huizen proberen op te vreten. Ja. Dat is, vindt ze geven niemand veel, leuk, ze- ja. ze geven veel schade.
Maar eigenlijk is de termiet heel belangrijk in een tropisch bos. Oké. Een termiet is de belangrijkste, of een van de belangrijkste schakels om van bomen, dode bomen, weer opneembaar materiaal, organisch materiaal te maken, dus compost. Ja. Dus ze breken die bomen af, zodat het weer opgenomen kan worden in de kringloop. En ja, dat wij huizen bouwen van hun dode bomen, ja. En het is een soort natuurlijk ook... wraak voor ons. Precies. Ja. Jij had niet aan het hout moeten komen, dat hout is van Nou, ons. en het is ook zo, je kunt er natuurlijk wat tegen doen. Als je Ja. bouwt met hout wat ze niet lusten, kijk, het is aan ons Oké. om zo slim te zijn dat ze het dus niet opeten. Maar zijn er behoudsoorten die ze niet eten dan? Nou, het meeste waar we mee gebouwd wordt, wat je hier al die structuren ook van ziet, dat is allemaal pressure treated, geïmpregneerd hout. Ja. En dat lusten de termieten Oké. dan niet. Dus als je zorgt dat je met behandeld hout werkt, of met soorten die ze niet lusten, bijvoorbeeld cederhout lusten ze ook niet. Oké. En er zijn andere soorten hardhout die ze niet lusten. Als je Oké. daarmee bouwt, dan heb je er niet zoveel last van. Ja. Of, wat je hier hebt gedaan op Red Palm Village, je hebt veel hout gebruikt, Ja. maar alles staat volgens mij Op schroeven? op schroeven, op Ja. funderingen. Ja. En het heeft inderdaad, dat weet ik van de mensen die het onderhoud doen, het grote voordeel dat je altijd kan kijken wat er onder de grond gebeurt. Klopt. En als je een termiet ziet, als je naar boven wil, moet je altijd een slurfje maken. Ja. Maar is het zo dat een termiet ook niet tegen daglicht kan, dat hij dan Klopt. doodgaat ook? Termieten hebben heel weinig pigment en Ja. die kunnen dus niet tegen sterk licht. En daarom Oké. maken ze altijd een tunneltje. Ze Ja. lopen altijd eigenlijk door hun eigen donkere tunneltjes. Ja. En als je dus die tunneltjes ziet op de fundering, dan weet je van hé, nou moet ik wat gaan doen. Dan moet je Precies. eens gaan En als je bestrijden. dan dat tunneltje wegschrapt en er zit geen leven in, dan zijn ze al vertrokken? Dan zijn ze waarschijnlijk al vertrokken. Als Of je ze net zitten ziet er al in. lopen, of ze zitten al in het huis, maar Ja, dan ja. moet je dus wel behandelen. Dan moet Maar je je moet dus er wat eigenlijk op gaan tijd bij zijn, dat ze dus Ja. niet binnenkomen. Ja. Maar, Dus alle huizenbezitters hier in Bonaire, let op de termiet. Maar het is een heel nuttig dier. ja, en dan zou ik dus ook willen zeggen, als je een koenoekoe hebt of een tuin, je hoeft niet alle termieten weg te halen, want ze eten ook geen, dat is een andere misopvatting, ze eten geen levende bomen. De termieten die wij hier hebben, die pakken alleen de dode bomen Oké. en de zieke bomen waar veel dood hout in zit. En dat ruimen Oké. ze op. Oké. Dus een gezonde boom zullen ze niet snel aanvallen. Dus respect voor de termiet. Ja, zij Ja, kunnen terecht. Ja. per hectare in een groen gebied hier, kunnen ze per hectare 70 kilo hout verwerken tot compost per jaar. Eén termiet? Nee, de termieten in het gebied. Dus In dat gebied, 70 kilo. In 1 hectare Zo. kunnen ze 70 Zo. kilo hout wegwerken. Dus het zijn eigenlijk hele nuttige beestjes voor de kringloop. Ik ga jou graag nog een keer terugzien, want je weet ook alles van bijen af. dat Nou, is en je vast. nog honderden andere plantensoorten. Dus zo vaak als je kan, zie ik je graag terug. Leuk? Hey, Ja, dankjewel. ik vond het gezellig. Oké, we gaan nu door met Koyan. Koyan gaat nu het volgende gerechtje voor jullie maken. En ook daar alvast eet smakelijk. Ja, San, het volgende rechtje. Ik heb hier rijstvellen. Het is gemaakt van rijstmeel en tapioca en water. Dat is heel dun. En omdat het is niet lekker eetbaar. Nee. Dus die gaan we even weken in water. Ik gewoon water, Gewoon koud water? koud water. Dan wordt die mooi zacht. Ik heb vanochtend al mooi gesneden. Het is allemaal fijne groenten. Wortel, prei, witte kool. Lekker aangemaakt met sesamzaadjes en soja en knoflook. Echt, het is een veganistisch gerechtje ook, want Ja. vandaag is het thema veganistisch Ja. en ook zonder vlees. En lekker voor aan het strand. Ik denk het voordeel van zo'n rijstvel is dat je het ook koud mee kunt nemen. Zo'n lumpia-vel moet je frituren, want dat is niet lekker om het eruit te eten. Maar zo'n rijstvel is gewoon hartstikke lekker. Wat ik ook leuk vind is nog een krokantje, een beetje knisperige ijsbergsla. En dan gaan we dat zo'n lumpia oprollen. Dus eerst dat puntje, even naar binnen klappen. En dan als een lumpia opvouwen. Oh ja. Blijft het allemaal bij elkaar? Blijven elkaar. Dus ook van tevoren maken. Aan het strand, lekker koud. Dan doen we lekker een sausje bij. Ik heb een sausje mayonaise en crème fraîche. Een beetje pittig pepertje en verse kruiden. Leuk op het bord. En dan de lumpia erop. Dit is toch een beetje oosters. Dus ik heb nog gember ingelegd. Een beetje voor het pittige. En het is nog wel leuk om even een beetje sesamzaadjes terug te komen. Dus ik heb wasabi, sesamzaadjes. Geef nog een beetje pit. En leuk voor de kleur. Nou, het ziet er lekker Dat is uit. grappig, hè? Oké, Koyan, bedankt weer voor dit heerlijke gerechtje. Die natuurlijk ook straks weer terug te vinden is op www.brunchenbabbels.nl en ook zelfs .com heb ik net gehoord. Dus zo wordt achter de schermen ook hard doorgewerkt.
Mijn volgende gast is Jan Krol. Jan die is gelukkig toevallig hier op vakantie. Hij houdt van Bonaire, hij is op vakantie op Bonaire en logeert bij ons op Red Palm. Ik zeg, Jan, dat komt mooi uit, want we hebben onze eerste aflevering van ons programma Brunch en Babbels. Kom even bij mij aan tafel, want jij bent de oprichter van Dierenlot. En Dierenlot doet ontzettend veel met het eiland. Maar voordat ik over Dierenlot op Bonaire praat, Jan, welkom. Dankjewel, Leo. En ja, ik ken jou wel, maar ik zou het leuk vinden als de kijker iets weet van de geschiedenis van Dierenlot, want ik vind het een bijzonder verhaal. De geschiedenis nog wel. Wij zijn begonnen in 2005, toen we echt live gegaan zijn. Maar de officiële inschrijving bij de Kamer van Koophandel is van 2004, 24 december. En onze doelstelling is het helpen van dieren in nood in Nederland. En dat doen we door het ondersteunen van lokale en regionale dierenhulporganisaties. En ik zou heel graag zeggen dat het een heel groot masterplan was, maar eigenlijk, Leo, is het een uit de hand gelopen hobby. Ja, dus het is degelijk uit de hand gelopen. Want ik moet je luisteren, ik heb hier een foto voor mij. Jouw medewerkers hebben mij wat filmmateriaal gestuurd. Ik denk, het is leuk om de kijker te laten zien ook. Maar moet je deze foto nou eens zien, dan weet je toch niet wat je ziet, hè? Nee, mooi. Hoeveel ambulances zijn dat ongeveer? Inmiddels zitten we ruim over de 150 ambulances, inclusief wat er op onder andere Bonaire rijdt. En die ambulances, waarom staan ze allemaal hier zo op dit moment bij elkaar? 2 keer per jaar vragen wij al onze beneficianten, dus de lokale en regionale dierenhulporganisaties, om naar ons toe te komen. Dan organiseren we een groot congres waar ze elkaar kunnen ontmoeten, waar ze kunnen leren van elkaar. Okay. En daar komen ook alle ambulances naartoe. Ja. En die krijgen een check-up en worden weer een beetje nagekeken. Ja. En dan kijken we ook of alles in orde is dus met de auto's. Ja, want als we een goede check hebben, gaan de auto's ook langer mee en daar gaat het natuurlijk ook om. Ja, dat is onze doel er eigenlijk mee. Ja. Is die auto's moeten zo lang mogelijk mee, want dan wordt het geld het meest efficiënt besteed. En ik kan me ook zo voorstellen, want het zijn vaak ook hele kleine organisaties, heb ik gezien. Hè? Echt hele kleine, ook tot van vleermuizen tot poezen natuurlijk. Ja. Wat voor bijzondere dieren heb je nog meer die een organisatie hebben? Je moet het niet aan me vragen bijna. Ik wist niet dat er zoveel verschillende diersoorten waren waar een opvang is voor in Nederland. Ja. Het gaat om reptielen opvangen, spinnen opvangen, stingdieren opvangen. Ja. Uiteraard vogels, reeën, allerlei dieren uit de natuur. Ja. Vanzelfsprekend de konijnen, honden. Ja. Maar verzin het en er is wel een opvang voor. Nou ik hoop toch niet voor Red de termieten die we vandaag besproken hebben. Ik verwacht binnen een jaar een aanvraag. Nou, als ik het van Johan begrijp, dan wil hij ook inderdaad dat de termieten beschermd gaan worden. Nee, dat is een mooi verhaal van Johan. Ik vind het een prachtig verhaal. En dat zou heel goed kunnen. Ja, precies. Maar het is begonnen met die ambulances, maar inmiddels, jullie doen veel meer dan alleen de ambulances. Laten we nou even kijken dat congres hier. De kijker kan meekijken. Kijk, daar komen de mensen allemaal. Dat is in Gorinchem, geloof ik, toch? In die grote hal? Dat is in Gorinchem, ja. En hoeveel mensen komen daar dan ongeveer? Ja, tegenwoordig zo'n 1200, 1300 per bijeenkomst. 1300. En dan zie ik ook dan zie ik ontzettend veel blije mensen daar. En die mensen hebben ook allemaal checks met geld in hun handen. Klopt. Kijk, juichen. Het is een feestje voor ze. Is dat een stukje beloning ook voor al die vrijwilligers die ze natuurlijk keihard dag en nacht werken? Ja, zeker. Kijk, de dierenhulpverlening in Nederland en ook op Bonaire, dat gebeurt voor 99,9% door vrijwilligers en 0,1% door betaalde medewerkers die zwaar onderbetaald worden. Die mensen doen het allemaal uit passie voor hun werk, maar krijgen datzelfde te horen. En wat wij bieden op zo'n bijeenkomst is netwerken, kennis delen, maar vooral ook een stukje waardering voor hun werk. Juist. En bij die waardering hoort ook dat we ze, wat wij dan zeggen, ongeoormerkt helpen. En we willen graag dat ze ook echt komen, want ze zijn allemaal in staat om maar vooral niet te komen, omdat er toch die dag nog wel eens iets zou kunnen gebeuren. Maar het is zo belangrijk dat je elkaar als collega's is ontmoet, leert van elkaar. En dat belonen we dan weer door ook een financiële bijdrage voor de organisatie en voor de hulp aan dieren te geven. Ja. Nou zie ik ook dat er een aantal mensen staan op zo'n congres, die hebben een cheque. Er staat ook op droomcheck voor €25.000. Dat is nog een bedrag. Wat betekent zo'n droomcheck? Wat is dat? Het is ontstaan doordat we een eenmalige bijdrage van de Postcode Loterij kregen. Okay. De Postcode Loterij zit op wat hoger niveau, zou ik bijna zeggen. Niet alleen financieel, maar ook op andere dingen. Ja. En met de droomchecks willen we projecten stimuleren
die bijdragen aan, zeg maar, waar het welzijn van mens en dier elkaar tegenkomen. Oké. En dat kan van alles zijn. Denk aan ouderen die hun huisdier niet meer bij zich kunnen houden, omdat ze een tehuis ingaan waar dat niet mag, Ja. maar die dan ergens naartoe kunnen waar ze weer in ieder geval 1-2 keer in de week met dieren aan de slag kunnen, om het zo maar te zeggen. Gewoon uitlaten of wat dan ook. Precies. Of ze gaan uitlaatservice van dat ze zelf een hondje niet meer kunnen uitlaten, maar dat er mensen langskomen om de dieren uit te laten. En daarvoor, voor dat soort projecten, waar het welzijn van mens en dier samenkomt en die een echte boost nodig hebben om het te realiseren, hebben we de Droomcheck 1 keer per jaar van €25.000. En is er ooit al zo'n Droomcheck een keer naar Bonaire gegaan? En er is nog geen Droomcheck naar Bonaire Dus gegaan. eigenlijk een beetje een oproep naar alle mensen die hier met dieren dingen doen. Dat ze dus even creatief moeten worden, misschien toch een keer die Droomcheck naar Bonaire te krijgen. Dat zou zomaar kunnen. Het is, maar dit jaar hadden we al wel de dierenhulpverlener van het jaar van Bonaire. Wie is dat geworden? Dat is Patrice van en Peter van Knuku Kakelvers. En wat betekent dat als je dus de hulpverlener van het jaar bent? Waarom word je dat? Wat we eigenlijk willen, dat is weer het stimuleren van die vrijwilligers. En in de dierenhulpverlener van het jaar proberen we iemand die zich al jaren heeft ingezet. En zich eigenlijk zelf weggecijferd heeft om vooral die dieren te helpen, in het zonnetje te zetten. Ja. Maar met die persoon willen we eigenlijk al die vrijwilligers die daarmee bezig zijn eren. Ja, dat is het symbool ook voor de rest feitelijk. Ja, absoluut. Moet ik zeggen voor de kijkers thuis, iedere uitzending hebben wij een organisatie van Bonaire die gesteund wordt door Dierenlot. Ja. En de volgende is dat Peter en Patrice van Kakelvers, zeg ik altijd maar. Zo zeg ik het kortweg ook, dat iedereen dat dus kent. Hè. Inderdaad bijzondere mensen en die gaan we aan het werk zien en komen ook hier aan tafel. Andere vraag nog even, jij zegt ook het is ook kennis delen. Dat kan ik ook een klein stukje laten zien hier. Wat zijn het voor mensen die dan daar iets vertellen allemaal? Dat is een heel breed spectrum. Dat zijn gewoon mensen van opvangen zelf die ergens een oplossing voor hebben en die gaan vertellen hoe zij het hebben opgelost, bepaalde problemen. Maar dat zijn ook professoren van de Universiteit van Utrecht, van Wageningen, mensen van de dierenpolitie. Je kan het eigenlijk, dierenartsen, je kan het zo gek niet bedenken of mensen die bezig zijn met dieren en dierenhulpverlening, direct of indirect, komen daar om een workshop of presentatie te geven. En er wordt ook druk bezocht, heb ik gezien op dat filmpje. Zeker, het is Dus erg druk bezocht. Ja, precies. Hey, allerlaatste nog, ik wil hem toch niet vergeten. Dat is, daar heb ik ook een paar korte beelden van. Nou, je kent de beelden, dat is jullie distributiecentrum. Ja. Vertel dat, wat is dat? Een aantal jaren terug werden we benaderd door een aanmerkfabrikant die een restpartij had aan voer en die vroeg of wij er iets mee konden. En toen dachten we, nou, dat is misschien wel handig om aan onze beneficianten te geven. En ja, dat is eigenlijk helemaal uit de hand gelopen. Ook weer uit de hand gelopen, dus inmiddels zijn eigenlijk alle grote aanmerkfabrikanten, maar ook grote thuiswinkelorganisaties als Soelplus, die doen hun restantpartijen en de retouren, die gaan allemaal naar ons. En daar hebben we een jaar terug een distributiecentrum voor geopend. En dat is eigenlijk alweer te klein. Maar daar gaan ook grote partijen van naar Bonaire. Ook naar Bonaire. En waar praat je dan over? Er is nu weer een partij onderweg van 25 pallets met voedsel. 25 pallets. En dat is voedsel, dat is gewoon een complete 20 voeter ongeveer. Ja. Jongen. En dat komt hier dan op het eiland aan. En dan wordt het verdeeld, dankzij... Nieuwsgierig vraag, moet u daar ook de invoerrechten voor betalen? Dat weet je nog niet. Ja, ik weet het ook niet hoor. Volgens mij is dat een zeer miniem bedrag. Ook hoop ik dan maar. Dat is echt een klein bedrag. Dat hoop ik dan maar. Anders gaan we de aandacht aan besteden. Want het zou te gek zijn als een school. Nee, dat gaat echt... Terwijl het op waarde bepaald wordt, denk ik, jongen. Tussen Nederland en Bonaire gaat het heel gaat vlug. Het goed, gelukkig. Ik ben me niet bewust van problemen. Gelukkig. Dus wat jullie doen is, die pakketten gaan hier naartoe, de auto's worden geregeld. Voor mij heb je ook al een aantal keren iets gedaan dat er iets kapot is, dat er gemaakt moet worden. Wij geven financiële bijdragers voor diergerichte En ook voor sterilisatie volgens mij toch? Ja, hebben we ook gedaan. Nog. Kortom, we blijven dat Jan er is. En dat Jan nog steeds niet is uitgekeken op Bonaire, hoewel hij ook actief is op Curaçao en Aruba geloof ik toch? Ja, we zijn nu vooral bezig om te kijken of we op Curaçao kunnen realiseren wat we eigenlijk hier op Bonaire ook doen. Ja. En we hebben ook gemerkt dat er veel tijd en energie in gaat zitten, dus dat moeten we echt eiland voor eiland doen. Jij bent nog geen 60er volgens mij? Nog niet, nee. Maar voor mij ga je nog heel lang door.
Ik hoop het voor Hans Ratten. Dat hoop ik. Hey, hartstikke fijn dat je er was. Dankjewel, Leo. Wij gaan nog even verder met eten. Dank je. Oké. Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament. Legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppiebon, toch? Derde gerechtje, dus iets met scampi's. Dat heb ik zo vaak gemaakt, dat vind ik echt een geweldig gerecht. Ik mag het zelf iedere week eten. Dus in een sausje van kruidenboter, room en ketchup. Dan doe ik al lekker champignons door. En als maaltijdgerecht doe ik er dan gekookte pasta door. Dat is heel simpel. En je kunt het ook gebruiken voor kip, rundvlees. Vegetarisch doe je tahoe in of extra groenten. En snel gebeurt. Een beetje olie in de pan. Ik heb de scampi's een keer door de helft gesneden. Dan krullen ze mooi op. Dat heeft een leuk effect in de pan. Even aanbakken. Dan heb ik een mengsel van gewone paddenstoelen en shiitake. Want dat combineert nog met die sojasaus, uitjes, knoflook en gedroogde tomaat. Een klein beetje zout. Even lekker aanbakken. En dan gewoon kruidenboter. Gewoon een simpele soort, maar lekker. Beetje knoflook erin. Ja, je kunt zelf nog aanpassen met extra sambal, een beetje pittig te maken. En ik gebruik dan koksroom. Koksroom is room met extra bindmiddel. Dus dan is het gelijk een beetje gebonden saus en de saus die schift niet. Even blussen. En dan ketchup. Ja, ik hou van Conimax. Vind ik een lekkere ketchup. Maar je kan natuurlijk een ander merk gebruiken. En om de saus een beetje body mee te geven, heb ik een kipbouillon gemaakt. Doe ik er een klein beetje bij. Die een beetje voller van smaak wordt. En dan even lekker inkoken. En dan de smaken lekker op elkaar intrekken. Ik heb het zelf als voorgerechtje bij Red Palm op de kaart staan. Maar je kunt het ook als hoofdgerecht doen. Ik zou het zelf als dessert willen eten, vind ik heerlijk.
Nou, ik heb nog een beetje droge tomaat er nog bij. En dan lekker met brood erbij dat het op is. En lekker met je brood door je bord kan om alles op te eten. Heerlijk. Nou, ook weer niet te lang doorkoken, want dan wordt natuurlijk je scampi wordt aan taai. Nou, en een leuk kommetje. Dan heeft hij nog een mikado, dat is wel leuk voor aan tafel. Kijk, alsjeblieft, scampi alla Koreaan. Eet smakelijk. Mijn volgende gast is onze gezagthebber Edison Reina. Hij was helaas niet in de gelegenheid om vandaag hier op Red Palm aanwezig te zijn. Maar ik vond de timing toch wel zo belangrijk om hem te spreken dat ik naar zijn kamer ben geweest om hem te ontmoeten en een aantal vragen te stellen over de aankomende verkiezingen. Gaat u kijken. Meneer Reina, bedankt dat u even tijd heeft voor onze kijkers. Voor ons nieuwe programma Bruns and Bubbles. Laat ik met de deur in huis vallen. Op 14 november 2018 is er een bestuursakkoord ondertekend door de Staten der Nederlanden en het Openbaar Lichaam Bonaire. Klopt. Er is overeenstemming bereikt over de beleidsprioriteiten over de periode 2018-2022. Klopt. Voor onze kijkers wil ik even de 10 belangrijkste punten noemen. 1. Deugdelijk bestuur met voldoende bestuurskracht. 2. Hervorming van de structuur van de overheidsvernootschappen. 3. Hervorming van de gronduitgiftebeleid door het OLB. Goed financieel beheer. 5. Ontwikkeling, toerisme en verhoging inkomsten uit de toeristenbelasting. 6. Investering in de wegen- en waterhuishouding. 7. Werk en inkomen. 8. Professionalisering van de sociale huisvesting. 9. Professionalisering van de landbouw, veeteelt en visserij. En punt 10, en zeker niet het laatste punt, want alles heeft met elkaar te maken, kinderopvang. Ik vind het een fantastische lijst. Ik gewoon ook als Bonaireaan, ik denk, als dit gaat gebeuren in de komende 4 jaar, wordt Bonaire gezond, veilig, top. Daarom hebben we ze ook uitgekozen. Precies. Maar tegelijk heb ik ook een beetje zorgen. Want hoeveel gaat dit kosten? En waar komt het geld vandaan? Nou, ja. Inderdaad, er zijn heel veel belangrijke punten die wij al jaren en door verschillende coalities, regeringen hebben voorgesteld om gaan uitvoeren. Ze zijn nooit voor wat voor redenen ook uitgevoerd. Ik moet eerlijk ook meegeven, sommige van deze onderdelen en onderwerpen, thema's, die waren ook besproken met Den Haag toentertijds. Die waren of voor Den Haag niet opportun, of voor de Bonaire niet opportun. Dus op een of andere reden waren ze nog niet uitgevoerd of zijn niet tot uitvoering gekomen. Het kost geld. Het is namelijk een onderdeel dat zowel door Den Haag en ook deels door Bonaire zal worden bekostigd. En het is een gezamenlijke afspraak die gemaakt is, met duidelijke afspraken. Want de voorbeeld wat ik net gaf, vroeger hebben we ook een meerjarenplan gehad. En toen we in de meerjarenplan uitvoering moeten krijgen, raakte Nederland in een crisis. Ja. Economische crisis. Ja. Dus ineens was alles on hold. Okay. Aan de andere kant, toen de Bonaire aan de beurt was, had Bonaire een voorbeeld aan. Bijvoorbeeld financieel beheer was niet op orde. Ja. Dus daar wordt weer niks gedaan. Ja. Maar nu hebben we afspraken gemaakt van, oké, buiten crisis, afspraken die gemaakt zijn over financieel beheer. We gaan een traject maken waarin we dit gaan samen doen. En dan kunnen we elkaar ook op aanspreken. Het is nu niet zo van nee, er is een crisis, gebeurt niks. Er kan altijd een dingen gebeuren, calamiteiten. We kunnen ook hebben dat hier aflopen, dat er een storm overheen raast. Ja. Dan ligt alles plat letterlijk en dan moeten we weer gaan opbouwen. Maar dan valt een andere regeling, dan moeten we misschien gaan denken aan de crisisbeheer, et cetera, van het eiland zelf. Ja. Maar goed, daar willen we niet eens aan denken, maar goed, dat zijn dingen die kunnen gebeuren. Ja. Meestal Sint Maarten, ver weg. Goed, maar liefst willen we daar, maar goed, dat zijn dingen die kunnen gebeuren. Ja. En daar moeten we ook kunnen op anticiperen. Maar afspraken die we nu hebben gemaakt in het bestuursakkoord, dat zijn de afspraken die gelden voor zowel voor Bonaire als voor Den Haag. Daarvoor hebben we iemand ingehuurd, dat is de projectmanager. Ja. Die gaat dit begeleiden in de zin van die 10 punten die u noemde.
van welke kant, als iets niet conform de tijdslijn afgeleverd is, waarom niet, aan wie ligt het en waarom ligt het, hoe kunnen we het verbeteren. Dat is een taak om dat te gaan oplossen met medeweten en goedkeuring van Den Haag en Bonaire. Kortom, er kan nooit meer iets verrassends zijn dat er ineens achteraf gezegd kan worden, het OLW heeft niet goed gedaan. Het is een samenwerking. Het is een samenwerking, inderdaad. En als, stel bijvoorbeeld, u noemt als OLW iets niet goed heeft gedaan, dan moet OLW gaan uitleggen waarom het niet goed is gegaan. En dan moet de verbeterplan daarop ook komen om dat te verhelpen, om conform de afspraken voortgang te maken. Want u hebt gesproken ook met Rutte. Ja. En die deelt dit ook? Tuurlijk. Wij hebben heel nauw contact met staatssecretaris Knops. Ja. En laatste bezoek was staatssecretaris Knops ook met premier Rutte op het eiland. En natuurlijk heeft hij de steun, heeft Knops de steun van Rutte hierin. En die mag ook dit met ons samen uitvoeren. En net zoals Bonaire vindt hij het ook een goed initiatief, een goed plan om de 10 punten die genoemd zijn nu ten uitvoeren te brengen. Ja, top. 20 maart, dan gaan wij hopelijk allemaal naar de stembus. Ja, dat hoop ik ook. Dan gaan wij kiezen voor de eilandsraad. Ja. Ik hoor op straat wel eens dat mensen eigenlijk niet weten wie nou wat doet. Ik heb de kernwoorden in een stuk gevonden van jullie die zegt de eilandsraad stuurt, het college bestuurt en het management stuurt aan. Mooi samengevat. Kijk. Die huidige eilandsraad, die er nu nog even zit, die is akkoord gegaan met dit 10-punten systeem, toch? Ja. Ja. Maar dan komt er straks een nieuwe eilandsraad. Als die nou zeggen, maar die vind ik niet belangrijk, dat wil ik niet, alles weer omgooien, wat dan? Regeren is lange termijn. Hè? Ja. Je moet lange termijn visie, je moet beleid maken en het bestuursakkoord is ook daarop gebaseerd. We kijken vooruit en de 10 punten die genoemd zijn, zijn punten die we vanaf nu en in de toekomst, de raamwisseling van 2018 tot 2022, in die 4 jaar tijd willen we dit gaan uitvoeren. Als een andere coalitie komt die anders over denkt, dan moeten ze daarmee meekomen met de argumenten waarom ze dat vinden. Ja. En dan moeten we die brug oversteken als we daarbij zijn. Maar vooralsnog hebben we nu een afspraak gemaakt. En die afspraak heb ik mijn aantekening onder gezegd dat we nu gaan volgen samen met Den Haag. En de staatssecretaris heeft ook zijn aantekening eronder. Dus dat volgen we nu. Als, en die mogelijkheid is er. Artikel 3 volgens mij van het bestuursakkoord zegt dat als er wijzigingen erin gebracht moeten worden, dat kan. Okay. Maar goed, dan moet natuurlijk gegronde redenen of gegronde argumentatie, en dat zou niet zomaar gaan. Nee. Maar het kan. We zijn in een democratie, het kan allemaal gebeuren. Dan kom ik op het volgende punt, want de campagne Bonaire stemt, die is nu van kracht. Ik zie posters, ik zie allemaal spotjes. Spannend denk ik dan, maar dan denk ik oké, ook voor mezelf, ik wil ook stemmen natuurlijk. Wie moet ik gaan stemmen? Dan wil ik weten wat ze gaan doen. Ja. En ik heb gegoogeld, ik heb ook het bureau gebeld die over de verkiezingen gaat. Jongens, is er al bekend welke partij waar ze voor gaan staan? Is het niet bekend? En denk, is het niet bekend? Omdat ze er nog over moeten nadenken, dat kan ik me niet voorstellen. Houden ze het allemaal nog een beetje geheim. Ik ga ze uitnodigen. Heel goed. Want dit is de eerste aflevering van Bruns en Babbels. Ja. In de tweede en in de derde wil ik alle politieke partijen die mee gaan doen. Het zijn er 6 of het zijn er 8? Er zijn 6 partijen, of er zijn allemaal lijsten. Het waren er 8? Nee. Niet? Okay. Ik zal me even uitleggen. Het heette geen partijen, de correcte aanduiding volgens de wetgeving is lijsten. Je hebt 8 lijsten, waarvan 6 met een aanduiding. En die 6 aanduidingen is wat wij in de volksmond noemen partijen. En dan de 2, die zijn geen partijen, dat zijn individuele lijsten, die ook volgens de wetgeving zijn ook blanco lijsten, omdat ze geen kleur hebben en ook geen aanduiding hebben. Maar het gaat puur om degene die de lijst heeft ingediend. En er zijn 2 personen die dat hebben gedaan. En dan heb je dus 6 lijsten met aanduiden en 2 lijsten zonder uitduiden en 8 in totaal. Dus ik moet 126 kandidaten in totaal kan je dus je moet ze alle 8 uitgenodigen? Ja, in feite wel. Toch? Ja, u moet ze dus alle 8. 4 per uitzending en dan gaan we gewoon echt met een kookwekker, want het is ook een kookprogramma. Dan krijgen ze allemaal 3 minuten de tijd om hun verhaal te vertellen. Ik zal er niet tussen komen, hooguit een paar vragen stellen, maar ze krijgen de tijd om te vertellen dat we op hun moeten stemmen. 3 minuten, dat is net geen zacht gekookt eitje. Nee, dat is geen zacht gekookt eitje. Nee, 5 minuten wordt het heel vervelend. Dat vind ik een goede opmerking. Daarmee
Daarmee sluit ik af. Bedankt voor uw inbreng en bedankt voor de humor. Graag gedaan. En veel succes met het programma. Dankjewel. Ja. En voordat we nu verder gaan met ons programma en dan met het kookgedeelte, gaan we nog even terug naar de make-over. Want wat gebeurt daar, in dat hok daar, voor de make-over van Betulia? Waar zijn ze mee bezig? Fuse Beauty, Style Ed en Bon Style. Kijken we even naar. Jan, dit is nu weer jouw beurt voor jouw laatste gang. Ja, voor het toetje van deze brunch heb ik gekozen voor chocolademousse. Dat doet het altijd. Gewoon lekker zelf maken met verse slagroom, eidooiers, gesmolten chocola. En ik ga eerst even het eiwit opkloppen, dat duurt even. Dus ja, je moet zorgen dat het bekken echt vetvrij is, dat er geen sporen van eidooier in zitten, anders dan krijg je het niet opgeklopt. En we gaan eerst even opkloppen en dan doen we de suiker erbij. Zo een klein beetje suiker, want het is eigenlijk zoet van zijn eigen, van de chocola. Oké. Dus ik heb de chocola gesmolten. En ik kom eidooier door, want het, room en chocola zijn een soort vijanden. Die moeten eigenlijk gebonden worden door een emulgator. En dat is de eidooier. Om het lekker te maken doen we een klein beetje amaretto door. Je mag ook Kahlua pakken of Crantitre of een andere drank die je lekker vindt. Even goed doorroeren. En dan mag het bij de chocola. Maar je moet ook oppassen bij jonge kinderen met zwangere vrouwen. Dat de eidooier natuurlijk wel salmonella kan bevatten. Oké, mooi papje. Dan doen we vast een klein beetje eiwit bij de chocola. Je kan er vast een beetje aan wennen. En dan gaan we alles mooi doorspatelen. En we doen spatelen, omdat alle lucht die erin geklopt hebben, die moet er weer in blijven. Kijk, als het doorgespateld is, gewoon stoppen en in de koelkast. En dan gaan we het leuk presenteren. Ook weer iets met Red Palm, dus ik heb
Rode bietenpoeder. Speciaal ingevlogen uit Nederland. Dan heb ik een malletje gemaakt van een palmboom. En dan gaan we een leuk boompje op het bord strooien. Ja, je moet goed afdekken, want het is echt hygroscopisch, dus het wordt snel een beetje nat. Mijn rechterhand heeft even lekker warm water gehaald. Want ik ga er kleine kokosnootjes onder leggen, onder de boom. Doe met een klein lepeltje, maak hem een knelletje. Die noot die valt niet ver van de boom, hè. Nou, een paar drupjes karamelsaus. Kijk, het Red Palm toetje. Eet smakelijk. Ik heb net doorgekregen dat het zover is. De Tulia is klaar. Ik heb het nog niet gezien. Ik ga ze nu uitnodigen om door deze deur naar binnen te komen met haar team Vive Beauty, Style Ed en Bond Style. Laten we zien het resultaat. Ja, en dit was dan de eerste aflevering van Bruns en Babbels. Met het kokkerellen van Cor-Jan en het babbelen van mij. Met wat mij betreft hele interessante gasten. De vraag is natuurlijk nu, de mensen die nu kijken, ja, die hebben gekeken. Dat is mogen duidelijk zijn. Alleen hier op het eiland hebben wij geen kijkcijfers. Die bestaan niet. Dus we hebben geen idee hoeveel mensen er nou gekeken hebben. Daar heb ik een oplossing voor. Ga alsjeblieft naar onze website www.brunsenbabbels.nl en laat daar zien, achterlaten, zie een button, dan kunnen we zien dat je gekeken hebt. Of ga naar ons Facebook, ja, als je gekeken hebt, als je nu kijkt, en laat ook daarachter met gewoon noem het een linkje, een duimpje, maar je mag ook een kritiek hebben, je mag ook een goede idee hebben voor gasten die ik moet ontvangen. Laat zien, laat achter dat je gekeken hebt, dan hebben wij onze eigen kijkcijfers. En dat is leuk. En dan kunnen we zien of we in die 13 uitzendingen gegroeid zijn met het aantal kijkers. In Nederland is dat heel gewoon. Hier hebben we het niet, maar hier gaan we het op deze manier dan toch voor elkaar krijgen. Heb je het nou niet gezien en je hoort via dat het leuk was, of dat je ernaar moet kijken, ook daar hebben we een oplossing voor. Ga naar www.brunsenbabbels.nl en daar komt onze eigen, ja, noem het maar, uitzending gemist. Daar kan je zien wanneer we opnemen, wie er komt, wie er geweest is. En 13 uitzendingen lang kan je terugvinden, kan je delen met je vrienden in Nederland, in China, wereldwijd. Nou ja, we zien wel. Bedankt voor jullie kijken en ik zie jullie hopelijk volgende week of bij de opname bij Red Palm Village, altijd op zondag tussen 11 en 234 en de uitzending iedere zondag bij NOS TV van Flamingo TV en dat gaat zo 13 weken door. Dus succes en nog een hele fijne zondag.